Juist rond een van de middag in Saizen komen twee mali deze supermerk onder Wilgenstraat in Ljouwert binnen. Die hebben een 16-jarige medewerkster van de winkel. Die had ze mooi mes bedriegen. Ze hebben haar een kantoorke intreun. En de bedrijfsleider moest komen om de klus hier te maken. En dat had er niet in. En uit de klus ben een aantal spaarkaarten stellen en er is nog wat geld te halen. De oorval werd zo'n trocht tientallen tjoegen. Het is sinds sluitingstijd en trocht de Christi-inkeerpen nog aardig drok. Toch konden de twee oorvallers zonder problemen uitnaaien. Het gaat nevens de politie om twee man met een tinte hoedskleur van 18 of 19 jaar oud. Voor de derde oorval op deze supermerk is wel een verdachte gepakt en daardoor heeft de politie er wist van dat er geen verband is. Ze hebben de laatste tijd wel druk met oorvallen in onze provincie. Het is wel een beetje opmerkelijk. We hebben twee oorvallen gewoon op tankstations. De boetenpost hebben we in gewoon. We hebben dus in Wolvergeer kwartlinie in gewoon vreed. En nu draaien oorvallen op supermarkten. Ja, het is toch krek in deze tijd. We hebben misschien toch geld nodig uit broekenmatten. Na deze tweede oorval in kwarte tijd op een Ljouwter Poys supermerk beriet de directie van het supermerkconcern om op extra maatregels, zal het ze weten.